Vibrando e grito silencioso. In het jaar 2006 bereikte weer een geval van seksueel misbruik op een schokkende manier de media. Op een sensatiebeluste wijze werd een tragisch voorval van een meisje van 8 jaar in de media gepresenteerd. Fundación Voz y Juventud, een instantie die belangen van kinderen en jongeren behartigt, kwam op het idee om een campagne te starten om het taboe rond dit onderwerp te doorbreken. Het doel van het project is informeren en bewust maken van schoolgaande kinderen, jongeren en de gehele gemeenschap van de noodzaak van het preventief optreden tegen kinderen en jongerenmishandeling in het algemeen, met een nadruk op seksueel misbruik. Informeren, bewust maken en inzetbaar maken van leiders en begeleiders op het gebied van preventie van jongerenmishandeling, met nadruk op seksueel misbruik. Het bevorderen van de samenwerking tussen alle instanties die werkzaam zijn op het gebied van bescherming van jongeren en hulpverlening aan jongeren. De voornaamste doelgroep van dit project wordt gevormd door kinderen en jongeren van 0 tot en met 25 jaar, die bereikt wordt door middel van theatervoorstellingen, poppenkast, radio- en televisieprogramma's en spots, folders, posters, billboards en trainingen op school. De aanleiding om met dit project te beginnen was de ontevredenheid over het feit dat er geen plan bestaat voor een structurele aanpak van het fenomeen kinder- en jongerenmishandeling. Dit bracht de Stichting Voz y Juventud ertoe om zich te richten op het preventief karakter om seksueel misbruik te voorkomen. Dit wordt gerealiseerd door de volgende subprojecten. Train de trainers. Dit deelproject is gericht op de training van een aantal vrijwilligers, jongeren en volwassenen, die ingezet worden op scholen om training te verzorgen over de problematiek seksueel misbruik. Tot heden hebben ongeveer 200 vrijwilligers deze training doorlopen. Bisano Korebai. Dit subproject heeft het ten doel om alle kinderen van het funderend onderwijs trainingen te geven omtrent kindermishandeling met nadruk op seksueel misbruik. Alle scholen op Curaçao zijn bezocht en alle kinderen hebben deze trainingen gevolgd. Illustratiemateriaal, namelijk boeken en cd's, werden ter beschikking gesteld. Theatervoorstellingen, onder andere de voorstellingen Blauwdieris voor cyclus 1 en voor cyclus 2 Unshong Tawag Ding Dak zijn gepresenteerd. Kuki de Rechi. Met welk recht? Dit project is bedoeld voor jongeren van het voortgezet onderwijs. In totaal zijn er 22 scholen bezocht en hebben 6023 jongeren de training gevolgd. Het boek Kuki de Rechi en Afblijven, de Nederlandse versie, diende als hulpmiddel. Theaterstuk Marabomuri. Was je maar dood. Dit theaterstuk werd gepresenteerd voor meer dan 10.000 leerlingen van het secundair onderwijs. Het stuk werd ook opgevoerd in de verschillende wijken op Curaçao en de gevangenis. Festival Rechten van het Kind. In de maand november vieren we vanaf 2008 jaarlijks onze festival, de Rechten van het Kind. Dit in verband met de Internationale Dag van de Rechten van het Kind. Jaarlijks wordt dit gehouden rond de datum 20 november, welke de officiële dag is waarop internationaal de rechten van het kind gevierd worden. Elk jaar konden plus-minus 1500 kinderen per dag over een periode van 3 dagen dit evenement bijwonen. Jeugdconferentie. Verschillende jeugdconferenties zijn er door de jaren heen gehouden. De jongeren participeren actief in het bewustwordingsproces. Self-defense. Rising Against Child Abuse is een self-defense training georganiseerd op het Brionplein voor jongeren
en iedereen die interesse had. Marcha de Luz. Met de Marcha de Luz wilden de organisaties in symbolische vorm een lichtje laten branden voor het leven van kinderen en jongeren die slachtoffer zijn geworden. Workshops voor docenten van het funderend onderwijs. Leerkrachten brengen veel tijd door met kinderen. Hierdoor zouden zij als een van de eerste gevallen van kindermishandeling moeten kunnen opmerken. Vandaar dat er besloten werd om alle leerkrachten workshops aan te bieden. Workshops voor veldwerkers. Professionelen die dagelijks bezig zijn met voorvallen en ingewikkelde problemen werken heel vaak onder druk met weinig middelen in een systeem dat niet optimaal is. Heavy caseloads is de regel van de dag van deze doelgroep. Deze doelgroep is niet weg te denken als zich gevallen van seksueel misbruik van kinderen voordoen. Er wordt in de praktijk niets of weinig gedaan aan persoonlijke of ontwikkeling, upgrading van deze professionals. Vandaar de workshops die speciaal ontwikkeld zijn voor deze doelgroep. Documentaire en radioprogramma. In 2009 werd begonnen met het onderzoek, de voorbereiding en de opnames voor de 24 afleveringen voor de documentaire miniserie Cucchi de Ricci. In deze programma's wordt teruggeblikt op de geschiedenis van seksueel misbruik door gebruik te maken van voorvallen die ingrijpend waren op Curaçao, als ook de andere eilanden van de voormalige Nederlandse Antillen. Radio- en tv-spots. Deel van onze landelijke bewustwordingscampagne is het produceren van radio- en tv-spotjes. Deze spotjes zijn ook gericht op het doorbreken van het taboe. Billboards. Deel van onze bewustwordingscampagne is om billboards te plaatsen op strategische plekken op het eiland. Op deze boards worden telefoonnummers geplaatst van de verschillende samenwerkende instanties. Alianza en netwerkvorming. Op 3 september 2009 werd de vergadering gehouden voor organisatie bezig met de bescherming, opvoeding van kinderen, jongeren en vrouwen om een netwerk te vormen ten behoeve van deze doelgroepen. In 2015 is eindelijk een nationaal plan tegen kindermishandeling en huiselijk geweld gerealiseerd door de NGO's en de GO's. En het wachten is nu dus op een kinderombudsman.